Je kijkt naar het weerjournaal van Weerplaza. Bewolking boven Nederland, maar niet overal. De aanvoer komt wat uit het noorden en zo zien we in het zuiden de meeste opklaringen en in het noorden de meeste wolkenvelden. Het blijft wel droog ook vanavond met dezelfde verdeling. Temperaturen gaan weer vlot onderuit en al heel snel zitten we dik onder het vriespunt. Op sommige plaatsen zijn we er overigens niet eens boven gekomen, dus daar is dat natuurlijk al helemaal niet zo moeilijk. Uiteindelijk vinden we de koudste lucht vannacht in het oosten en zuidoosten van het land. Daar vriest het matig, in het midden van het land ook met min 5. Maar in de kustgebieden, met name in het noordwesten, is het minder koud. Daar doen we het met min 2. De meeste wolken in het noorden, ook een paar opklaringen. En dieper landinwaarts inwaarts is er kans op mist. Kan voor het verkeer even hinderlijk zijn in de vroege ochtend. En mist en lage temperaturen zouden plaatselijk ook nog voor gladheid kunnen zorgen. Morgen overdag de meeste wolken in het noorden, de meeste zon in het zuiden. Het blijft overal droog, er staat weinig wind. En de temperaturen komen in de kustgebieden net iets boven het vriespunt. In het oosten en zuidoosten van het land blijft het licht vriezen. Dan de volgende dag, donderdag, vrijdag en zaterdag, en vooral met niet zo heel veel. Meeste kans op zon steeds in het zuiden van het land, meeste kans op wolken in het noorden, en vooral in het noorden zien we de temperaturen ook wat oplopen. Komen we duidelijker in de plus. Dat lukt in het zuiden en vooral in het zuidoosten, maar mondjesmaat. Maar die kou is en blijft wel heel dichtbij, en dat kunnen we vooral ook goed zien aan de pluim. We hebben temperaturen. Iets boven het vriespunt, maar we zien dat lichtgrijze gebied steeds groot worden. En vooral in het weekeinde zou er ook maar zo eens een keer een koude nacht in het midden van het land bij kunnen zitten. Daarna lijken de temperaturen echt op te lopen en echt diep vrieswinterweer is niet in de maak. Ik ben Marco Verhoef van Weerplaza.nl